Goedenavond allemaal. Welkom weer bij een nieuwe Pilatesles. Ik hoop dat het allemaal nog goed met jullie gaat, dat jullie nog gezond zijn, dat jullie een fijn Pasen hebben gehad. En als dat allemaal zo is, dan gaan we nu hard aan het werk om alle paaseitjes eraf te sporten. Vandaag wil ik gebruik maken van een beetje extra gewicht. Dus ik heb 2 flesjes rosé bij me voor wat extra gewicht. Als je nou gewichtjes gewoon thuis hebt liggen, kan je die ook gebruiken. Verder kan je ook gewoon flesjes water gebruiken. Kijk even hoeveel gewicht je wil. Je kan blikken eten, blikken knakworstjes gebruiken. Je kan van alles gebruiken als je een beetje extra gewicht wil. Dus dat. En als je iets gevonden hebt, dan mag je lekker komen samen. Gaan we beginnen met de opwarming. Kom lekker staan, gewicht op 2 benen en begin met het losrollen van de nek. Draai het hoofd voorzichtig, doe een beetje voorzichtig met jezelf. Zodat je beide kanten op hebt gerold. Neem je tijd. Kijk je de ene kant op, naar rechts, naar links. En de andere kant op. En knik een beetje oor richting je schouder. Hartstikke goed. Kijken we een stukje omhoog en naar beneden. Alsof je heel overdreven langzaam ja en nee knikt. Oké, roer je schouders naar achter. Goed zo. Maak de draaiing groot. Je mag het doen met je benen buigen als je het fijn vindt. En naar voren. Oké, dan gaat 1 arm naar achter. Let hier ook op. Omdat je niet overstrekt in je rug, trek je navel naar binnen. Probeer je buikspieren ook al meteen te activeren. Hartstikke goed. En naar voren. En met je andere arm. Pak de hand even vast. Dan draai de pols even los. En de andere kant op. Oké, zet je benen een beetje bij de neer. Kom je arm omhoog. Dan pak je 1 hand vast en trek hem er even helemaal overheen voor een stretch hier aan de zijkant. Maak jezelf lang, voel de stretch. Probeer hier niet te veel naar voren te buigen. Hou hem echt open, zodat je echt die stretch aan de zijkant pakt. En aan de andere kant.
voren weg. Maak je rug helemaal rond, voel de stretch tussen je schouderbladen. Je kan een beetje heen en weer bewegen als je ergens anders nog wat meer stretch nodig hebt. Dan open je armen en open juist je schouders. Breng je schouderbladen aan de achterkant naar elkaar toe. Oké, en hoe rustig weer voor je. Blijf af naar beneden. Neem je tijd. Hou je gewicht bij het afrollen op je voorhoofd. Zodat je niet hier en toe afrolt. Maar dat je gewicht al voordat je begint op je voorvoet hebt. En dat ook daar houdt. Hou het daar. Dat is goed. Zo blijf daar even hangen. Oké, je hoofd even losschudden voor het gewicht van je hoofd. Aan je ruggenwervels. En pak dan je handen achter je rug vast. Draai ze open. Laat ze even hangen. Buig je knieën. Voel rustig werk voor werk omhoog. Neem je tijd. Geen haast. Oké. En loop nog even met je voeten op de plek. Zo, nog even los doen, nog even wat je nodig hebt. Oké. Hartstikke goed. Oké, en dan mag je je twee flessen wijn, of je gewichten, of je flesjes water, of wat je dan ook maar hebt, vastpakken. Ellebogen zijn in de zij, armen zijn beneden, handpalmen zijn omhoog. En dan gaan we gewoon de biceps curl doen. Dus je lift de wijnflessen omhoog naar je schouders. Wil je schouders open houden, laat ze niet stiekem inzakken. Hou ze open. Zo. Het is natuurlijk helemaal niet goed om te sporten met uitzicht op wijn. Ik krijg veel te veel zin om zo meteen een glaasje in te schenken, maar goed. Dat even geheel terzijde. En 3, 2, 1. Oké. De flessen komen omhoog. De onderarm zijn op schouderhoogte. We gaan doen, we duwen de flessen omhoog. Shoulder press. Wow. Laat ze zakken en dan breng je ze naar elkaar toe. Dus dan breng je zeg maar de billen van de fles naar elkaar toe. De onderkant van de fles en duw je weer. Sluit. En op. En sluit. En je armen zakken niet lager dan schouderhoogte. Dus laat ze niet hier naartoe zakken, dan voel je ze niet. Houd echt je armen op schouderhoogte. Hartstikke goed. Ga door. Zo. En hou je flessen goed vast, dat je niet plommen naar beneden laat vallen. Dat zou jammer zijn. Zonde van de wijn ook. Vasthouden. Je armen zijn naast je, wat je gaat doen is je lift ze omhoog en terug. Omhoog tot schouderhoogte en laat zakken. Hou je schouders laag, probeer het niet vanuit je schouders te halen. Hou je schouders laag en lift je de flessen omhoog en laat zakken. Yes, goed. Ook hier, navel naar binnen, niet hoog, niet overstrekken. Hartstikke goed, ga door. Thank you.
Zo, hou vol. Hou er vast. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Schouders laag. 3, 2, 1. Oké, hartstikke goed. Oké, wat we nu gaan doen is, je hebt nog steeds je wijnflessen vast. Je benen komen ietsje breder dan heupbreedte. En dan komen we naar een mooie flatback. Dus een mooie diagonale lijn in je rug. Armen komen voor en je armen gaan open en voor en open en voor. Ook hier hou je schouders open, dus laat je schouders niet zakken. Ja, dan heb je geen mooie rechte lijn meer. Schouders zijn open, mooie diagonale lijn. En je opent je armen en sluit er zich goed. 2, 3, hou vol. 4, goed zo. 5, ga door. 5, 4, 3, 2, 1. Oké, goed. Mag ik even één fles neerzetten? En kom staan in een mooie flatback. Dat betekent dat je een tafeltop rug hebt, zeg maar. Alsof je daar je fles wijn op wil gaan zetten. Mocht het nou heel vervelend zijn voor je hamstrings, omdat je kortere hamstrings hebt, buig je knieën een beetje, maar hou je rug recht. Yes, als het gewoon lukt, hou je zolang je hebt één wijnfles vast, die heb je vast achter je rug. Hou je gewicht een beetje op je voorvoet, dus laat niet te ver naar achter hangen. Houd het op je voorvoet en wat we gaan doen is lift de arm. En lift. En lift. Goed zo. Met de fles tussen beide handen in. Vol. En als het goed is, ga je die op een gegeven moment een beetje voelen in je triceps, dus aan de achterkant van je arm. Hou vol. Kleine pols, maar dus je laat ze niet meer helemaal zakken. Kleine pols dus achter je rug omhoog. Nog 10, 9, 8, hou vol. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arm los, mag je andere fles wijn erbij pakken. Je zet je benen weer ietsje breder dan heupbreedte en de wijnflessen zijn een klein beetje voor je. Je komt weer naar een flatback toe. Pak je de flessen vast. Dan kom je omhoog naar een iets schuinere diagonale lijn. Dus je gaat vanaf plat naar zeg maar diagonaal, zo'n 45 graden omhoog. En weer terug. Probeer de flessen zeg maar te laten hangen waar ze zijn. Dus je laat je armen beneden hangen. En terug. Goed zo. Op. En terug. Zorg je maar echt dat je gewicht niet te ver op je achter op je hiel hangt.
Want dan krijg je op een duur last van je knieën. Hou je gewicht echt naar voren. Ook als het hier niet gaat, buig ze een klein beetje. Maar alleen echt als het niet gaat, probeer je gewicht in je voorgoed te houden wanneer je omhoog komt. Zodat je het zowel in je rug voelt als in je hamstrings. Goed zo. Hou je schouders open, laat ze niet hangen. Vol, je mag het op je eigen tempo doen. Hou je navel naar binnen. Hou je rug. Een mooi rug. We gaan nog 3 keer. 3. Oeh, ik voel deze heel erg in mijn rug. En dan achter mijn benen. 2. En de 1. Oké, buig je benen. Goed. Mag je op je knieën komen zitten? En dan gaan we, je mag de wijfjes even aan de kant zetten. En dan gaan we eerst eentje doen die we al kennen, die we 2 of 3 weken terug hebben gedaan. Die knieën zijn onder je heupen. En als eerste ga je doen alsof je gaat zitten op je voeten. Dus je brengt je billen naar achter. Hou je rug wel rechts, ga niet helemaal rond. Hou je rug recht. Alsof je gaat zitten, maar je gaat net niet zitten. En kom omhoog. Dus je mag jezelf zakken. En kom omhoog. Yes. Goed zo. Hou vol. Goed zo. Hou vol. Doe er nog 2. Oké. Nou, jullie weten ook de volgende al wel. Nu ga je niet met je billen naar achter, maar ga je helemaal recht naar achter. Als een plank. En terug. Eigenlijk een soort omgekeerde Michael Jackson. Die ging naar voren, wij gaan naar achter. Ja. Goed zo. Denk aan die smooth criminal. Maak hem smooth. Hou je navel naar binnen. Niet hangen in je rug. Ja, hou je centrum echt samen. Echt proberen die buikspieren naar elkaar toe te brengen. Goed, zodat je niet het allemaal loslaat. Ja, werk meteen je buikspieren. Is dit goed? Hou vol. We zijn er bijna, hou vol. Nog 2 keer. En de laatste. Oké, hartstikke goed. We blijven nog even op de knieën. Je blijft op 1 knie. Strek 1 voet opzij uit. Armen zijn omhoog, handen zijn samen. Schouders naar beneden, strek niet je schouders omhoog. Schouders zijn hier, navel is in. En wat we gaan doen is de kaars dipper. Dus je bent lang. En dan ga je helemaal opzij. En terug. Je gaat dus niet over je eigen been heen, je gaat juist weg van je eigen been. Ja, dat voel je in je buikspieren vooral terugkomen. Is waar. Als je deze vaak genoeg doet, dan voel je het vanzelf aan de zijkant van je buikspieren. Voel je hem niet vandaag, dan voel je het waarschijnlijk wel morgen als je wakker wordt. Ja, dus daar gaat hij eroverheen. En terug. Goed zo. 2. En terug. We gaan door. Neem je tijd. Hou vol.
jezelf dan. Ja, voel echt die buikspieren werken. Adem in als je opzij gaat. Adem uit als je terugkomt. En uit. Goed, zo in. En uit. En de in. En de uit. Laatste in. En uit. Goed, zet je ene hand neer. Deze kennen we ook allemaal. Eén hand is op de grond, andere hand is in je zij of omhoog, wat je fijn vindt. Gewicht is nu allemaal op dit been in plaats van verdeeld. En dan gaan we je andere been optillen. En goed, zo hou je tenen naar voren of naar beneden. Draai ze niet omhoog, hou ze naar voren. Zo. Vol. Laatste blijft boven bewegen, been naar voren en terug, voel het in die bil en terug naar midden, hou vol, hou vol, ga door, hou vol, we zijn er bijna, hou je benen op de juiste hoogte, niet laten zakken. En de laatste. Oké, schud de billen even los. Hartstikke goed. En dan mag je klaarmaken voor de andere kant. Dus je strekt je andere benen uit. Gewicht is nu nog op beide benen. Armen zijn omhoog en dan gaan we uit. En terug. Goed zo. En adem in. Adem uit. Navel naar binnen, buikspieren samen. Hij draait niet open, hij is echt opzij. Alsof je tussen twee muren in opzij en omhoog beweegt. Goed zo. Adem in. Vol. Nog één laatste. Oké, zet je ene hand op de grond neer, anders in de zij. Of omhoog, dan liften we het been. Goed zo. Hou vol. Tenen zijn naar voren of naar beneden, niet omhoog. Navel is naar binnen. Goed zo. Hou vol. Ook als het pijn begint te doen, hou vol. Laatste blijft op. Hou je been op deze hoogte. En dan gaan we naar voren. Terug opzij. Goed zo. Hou vol. Hou je been op. Niet stiekem laten zakken. We zijn er bijna. Goed zo. De laatste. Oké, goed zo. Schud de billen los. En dan mag je komen zitten. Met de flessen wijn. Je benen zijn. Als je verder gaat voor. Je benen zijn gebogen, staan stevig in je mat. Flessen zijn op je
borstkas. Nee, laten we de benen maar even strekken. We strekken de benen vandaag. Dus je zit helemaal recht. En dan ga je rug helemaal rond maken. Dan ga je wervel voor wervel afrollen naar beneden. Probeer echt wervel voor wervel in de grond te leggen. Probeer heel secuur te werken. Dus laat jezelf niet plof naar beneden vallen. Echt wervel voor wervel naar beneden gaan. Weer wervel voor wervel omhoog. In één mooie beweging. Ja, dus ga niet onderste deel, middelste deel, bovenste deel. Nee, ik wil echt dat je wervel wervel. Doe echt je best om je rug zo rond mogelijk te maken. En daar heb je ook je buikspieren weer voor nodig. Trek je navel naar binnen. Maak je rug zo rond als je kan. Voel echt wervel wervel in de grond. En weer wervel wervel omhoog. Probeer echt het lichaam te controleren. Probeer aan die details te werken. Dat helpt met je buikspieren. Goed zo. Hou op. Dus je mag het op je eigen tempo doen als je maar echt wervel voor wervel in de grond legt. Even door. Ik hoor zo schattig die bel, de luchtbel in de fles steeds verplaatst van bovenin als ik zit naar beneden. Dat klinkt alsof je een flesje wijn, als je alvast een glaasje wijn inschenkt. Dus ik stel mezelf nu maar voor ergens zittend in de zon op het terras met een glaasje wijn. Ah. Vond ik overigens een vreemde Pasen. Gewoon puur omdat je natuurlijk al thuis zit en normaal kijk ik dan heel erg uit naar een week, een lang weekend. We gaan nog één keertje naar beneden en omhoog. Nou, een lang weekend. Maar ja, nu was het eigenlijk niet heel veel anders dan andere keren. Oké, goed, er is allemaal weer zitten. Buigen de benen. Flessen zijn steeds op je borst. Hou je flessen zo vast. Ellebogen zijn opzij. Wat we gaan doen is je laat jezelf zakken tot halverwege. En gaan we de Russische twist doen. Dus je gaat opzij en opzij. Als je erbij kan, mag je met je ellebogen de grond aanraken. Als het niet lukt, lukt het niet. Hou je ellebogen open, probeer je knieën stil te houden. En dan twist je van zij naar zij. Als je denkt, ik wil het even iets zwaarder maken vandaag. Lift dan je benen op. Ja, naar twee hoeken van 90 graden. Als je denkt, van, maar gewoon rustig aan vandaag, hou je voeten op de grond. Kies wat je zelf wil doen. Maar goed, in ieder geval, paasweekend. We kijken er zo naar uit, zeg maar een lang weekend of in ieder geval. Althans, ik kijk altijd naar uit. En nu was het gewoon hetzelfde weekend als alle voorgaande weekenden. Alle 4, 5, hoe lang zijn we nu bezig? Volgens mij zijn we nu een maand bezig, is dit week 5. Ik hoop dat ik het dan nog een beetje volhouden. Nog jullie tijd weten te vullen. Nog niet gek worden van iedereen in huis. Ik wel een beetje, maar goed hè. Het moet maar. Hou vol, maak naar binnen. Komen liggen, helemaal afrollen naar de grond. Hou je knieën mooi gebogen. Handen zijn achter je hoofd. Hou je ellebogen goed open. Navel is naar binnen maken. Een crunch omhoog, schouders komen van de grond. En laat zakken. Ja, neem je tijd. Voel echt alles wat er gebeurt in je buik als je een crunch maakt. Ja, dus het gaat vandaag niet om snelheid. Of omdat je maar zo vaak mogelijk hebt gedaan. Het gaat nu om uitvoering en precisie.
Dus voel als je hier in de lucht bent, zijn mijn elleboog goed open? Heb ik mijn kin op mijn borst? Is mijn navel naar binnen of steekt? Juist, nu kom ik juist naar buiten proberen weg naar binnen te trekken. Voel ik die spieren naar elkaar toe trekken. En staan mijn voeten stevig in de grond is ook belangrijk. Haal ze echt in de grond. Dat ze niet zwabberen. Helpt om ze goed in de grond te duwen. En 3, 2, 1 en dan houden we hem hierboven even vast. Voel dat je alles naar elkaar toe brengt. Voel dat je buikspieren werken en de navel echt naar binnen trekken. Hou je ellebogen open. Oké. Ik ga zo aftellen. Bij de laatste tel probeer je hem nog net iets te verhogen en dan mag je helemaal ontspannen naar beneden. Dus je houdt hem vast. 5, 4, 3, 2 en 1. Breng hem omhoog. 1. Oké. En ontspannen. Goed. Dan komen de benen omhoog. Pak één been vast. Laat de andere zakken. Kom omhoog met je schouders van de grond. En dan gaan we een schaar maken. Dus je wisselt steeds van been. En wissel. En wissel. Ga dan niet hierheen. Breng ze allebei omhoog en dan eentje laten zakken. Nee, je wil echt dat ze wisselen in de lucht. Dus je hebt even een moment dat je geen been vast hebt. Ook hier trek je navel naar beneden. Je onderste been raakt niet de grond aan. Je blijft boven de grond hangen. En 5. Goed zo. Hou vol. Trek je navel eens even naar binnen. En laat je handen nu los. Handen komen achter je hoofd. En dan gaan we hier voor 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trek je benen even naar je borst. Goed zo. Wat moet je buikspieren een beetje voelen? Ik wel. We zijn er bijna. Handen komen weer achter het hoofd. En we gaan opeens naar de crisscross. Ik ga 15 tellen doen. 15 tellen en dan ga je op je allersnelst de crisscross doen. Maar je voert hem wel netjes uit. Dus hou je ellebogen echt open. Twist goed met je ellebogen naar je knie trekken. Niet naar binnen. Yes, en kom omhoog met je schouders in de grond. Zijn we er klaar voor? Oké, komt ie. 15, 14, 13, hou vol, 12. 11, 10, 9, 8, 7, we zijn er bijna. 6, 5, 4, 3, 2, 1. En leg jezelf lang uit op de grond. Adem in. Als je uitademt, kom je omhoog naar een V-zit. Voel de balans. Oké, ontspan. Adem in als je uitademt, omhoog. Oké, we gaan nog een keertje ademen in. Als je uitademt, hou de balans. We gaan het nog twee keer doen. We gaan nu proberen wat twee keer te doen met gestrekte benen. Dus maak jezelf een lang adem in. Als je uitademt, feest met gestrekte benen. Als het niet lukt, dan blijf je gewoon hier naartoe gaan. En de laatste, adem in. Adem uit. Hou vast. 3, 2, 1. Span. Oké, hartstikke goed. Oké. Mag je flessen wijn pakken? Blijf nog even liggen. Op de rug. Flessen wijn leg je op je heupen of ergens waar ze op kunnen steunen.
Trek je navel naar binnen en duw je je bekken helemaal omhoog. Tot het hoogste punt. En laat zakken. En duw omhoog. Hou de flessen wijn wel tegen dat ze niet zomaar naar beneden rollen. Voel tegen je kin aan. Dat willen we niet. Het hoogste punt. Voel dat je knieën samenknijpen. En hou je. Dat je billen samenknijpen. En dat je knieën dezelfde afstand behouden. Dat ze niet naar buiten vallen. Als je omhoog gaat en naar binnen vallen. Als je naar beneden gaat, hou ze waar ze zijn. Steeds naar je hoogste punt. Nog drie keer. En de laatste. Blijf op. Knijp in je billen. Voel die billen samen knijpen. Hou je knieën waar ze zijn. Voel dat je werkt in je rug. Blijf op de hoogste plekje. Strek je flessenlijn omhoog uit. Open ze opzij. Laat je armen niet vallen op de grond. Hou ze iets boven. En samen voor je borst. En open. Maar hou je heup op het hoogste punt. Niet stiekem laten zakken. Hou ze waar ze zijn. Voel dat je billen aan het knijpen zijn. Hou echt omhoog. Ook al beginnen je billen pijn te doen. Hou ze omhoog. Goed zo. Hier hou je billen omhoog. 3. 2. Laatste. 1. En leg je flessenwijn op je heupen. Rol nog één keer rustig af naar beneden. Hartstikke goed. Mag je flessenwijn aan de kant zetten, mag je omdraaien naar je buik toe. Yes, je buik gewoon om naar de andere kant. Goed, we zijn bijna klaar op de grond. Kom liggen op je buik. Armen zijn uitgestrekt, benen zijn uitgestrekt, zodat je niet per ongeluk zo meteen je fles wijn omschopt als je omhoog gaat. Je ligt ontspannen op de grond, adem in. En als je uitademt, breng je 5 punten, dus 2 handen, 2 voeten en je hoofd omhoog, adem in. Als je uitademt, kom omhoog naar je hoogste punt. En als je inademt, laat jezelf weer zakken. En als je uitademt, kom je omhoog, steeds naar je hoogste punt en doe het op je eigen ademhaling. Ja? Sommige mensen hebben een snellere ademhaling. Andere mensen langzamer. Dus gebruik je eigen ademhaling, je eigen tempo om dit te doen. Zo, hou vol. Naar je hoogste punt. Duw jezelf tot het uiterste. Probeer niet met te weinig genoegen te nemen. Je wil hierna het gevoel dat je iets hebt gedaan. Dus daag jezelf uit. En de laatste. Blijf boven. Breng je handen even tot samen. Ga even zwemmen. Goed zo. Haal je rug omhoog. 5, 4, 3, 2. 1. En duw jezelf even helemaal naar achter. Met je billen op je voeten. En leg je handen naar voren voor een stretch van je rug. Goed, spreid je even hangen. Kijk nog wel even. Stretch je rug goed. We hebben hard gewerkt met de rug. En dan mag je helemaal naar een push-up positie toe komen. En dan gaan we daar gewoon even bij staan. Dus kom dan maar naartoe. Trek je navel naar binnen. Doe een beetje weg in je schouders. Dus hang niet in je schouders. Hang niet in je heupen. Echt je navel naar binnen. Ik heb liever dat je iets hoger bent dan dat je te laag zakt. Trek je navel naar binnen. Haal vast.
Oké, we gaan 10 tellen vasthouden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lift 1 been omhoog. En wissel om. Hou je bovenlichaam waar het is, niet bewegen. En wissel om. En wissel om. Oké, draai één kant helemaal open. Laat jezelf niet zakken, duw echt omhoog met je heupen. Zes, duw omhoog. Vijf, vier, drie, twee, één. Wissel om van kant. Haal vast, duw omhoog. Voel even of alles goed zit. Is je schouder boven je pols. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nog één keer in het midden. Kom weer naar een mooie houding. Navel is naar binnen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En duw jezelf even helemaal naar achter, naar een downward facing dog. Oké. Voel de verlenging. En dan mag je rustig met je handen naar je voeten toe lopen. Buig je knieën. En rol dan helemaal omhoog. Tot je staat. Oké. Mag je komen staan? Pak één wijnfles vast. En wat we gaan doen is we gaan op één been staan. Ander been is gelift. Je wijnfles in je handen, je gaat je wijnfles de grond aantikken en terug omhoog. Je mag je knie buigen als je naar beneden gaat. Dus je moet een klein beetje kantelen met je bovenlichaam. En dan buig je je knie. En tik de grond aan. En kom terug omhoog. Gaan we 10 keer doen met het ene been. 10 keer met het andere been. Er zijn een paar dingen waar je op moet letten. Namelijk op de enkel van je stambeen. Probeer hem zo min mogelijk te laten wiebelen. Ja? Probeer hem zo stil mogelijk te houden. Het tweede ding is dat je knie over je tenen heen gaat. Dus laat hem niet naar binnen of naar buiten vallen. Hij gaat echt over je eigen tenen heen. En probeer je bovenlichaam in balans te houden. Ga niet gewoon hierheen. Bam. Bam, of ga alleen maar je armen op en neer. Nee, het is echt een beweging van je hele lichaam. Probeer je armen niet te ver uit te strekken, zodat je te mogelijk maakt. Pak gewoon je fles halverwege vast om het voor jezelf moeilijk te maken. Daar gaan we. Je mag het op je eigen tempo doen. Hou de balans. Dan kom je weer helemaal omhoog. Dan ga je weer helemaal naar beneden. Voor jezelf. Hou de balans, maar de balans vandaag niet helemaal je vanuit. Je kan de video altijd op pauze zetten als het te snel gaat. En zodra je 10 hebt gedaan, dan wissel je gewoon om van kant. En doe je hetzelfde met je andere been. En grote kans dat je misschien met je ene been meer balans hebt dan met je andere been. Dat het met je ene been makkelijker is dan met je andere been. Dat is nou eenmaal zo. We zijn als mensen niet symmetrisch. Wat betekent ook je balans of uitvoering van de bewegingen nooit symmetrisch precies uitgevoerd kan worden. Dus op één sterkere kant, één zwakkere kant. Ik sta nu op mijn linkerbeen. Kan je vertellen, is geen pretje. Geen balans.
Blijf letten op dat je je enkel stil houdt en dat je echt met die knie over je tenen heen gaat. Routine heb gedaan. We zijn heel snel in en we zijn steeds bezig. Ga je best er nog een paar achteraan gooien. Ik moet er nog twee. Oeh, slecht voorbeeld. En de laatste. Oké, goed. En als je klaar bent, mag je je fles wijn aan de kant zetten. En dan komen we in een wijde positie staan. Een stuk breder dan je heupbreedte. Je tenen zijn een klein beetje opzij. Niet te ver. Het is niet gewoon een sumo squat. Ze zijn ook niet heel naar voren. Ze zijn een beetje ertussenin. En wat we gaan doen. Is we komen naar beneden. Armen zijn opzij. En we gaan schaatsen van de ene kant naar de andere kant. Wat belangrijk is. Is dat je je bovenlichaam. Eigenlijk dezelfde plek houdt. Alsof je plafond een stuk naar beneden is gekomen en je gewoon niet verder omhoog kan. Dus je duwt van je ene been af, zet af naar je andere been. Dus het is niet de bedoeling dat je op en neer gaat. Dat is iets heel anders. We zijn aan het schaatsen, dus dat betekent dat je echt gelijke hoogte probeert te houden. Ja, wees streng voor jezelf. Probeer echt niet omhoog te gaan. Hou jezelf diep. Maak het niet te makkelijk. Ga niet hier naartoe. Hou hem echt diep. Goed zo. Hou vol. En stel dat je tegenover een spiegel of wat dan ook staat. Dan kan je zien. Als je jezelf, je armen vergelijkt met de situatie achter je. En zie je dat je armen niet steeds op dezelfde plek over dezelfde lijn heen bewegen. Dat betekent dat je niet goed diep op dezelfde hoogte blijft. Zie dat je arm op en neer gaan, niet dezelfde lijn vasthouden. Dan klopt er iets niet. Dus wees streng voor jezelf. Schud de benen los. We gaan nog één laatste doen voor de benen. Je gaat als volgt. Je komt met je voeten vlak bij elkaar. Dan kom je aan een squatpositie. Kennen we allemaal. Mooie diagonale lijn. Billen zijn echt naar achter. Knieën zijn naar voren over je tenen heen. En wat we gaan doen is we gaan met twee sprongetjes. Niet als sprongetjes. Met twee hopjes naar buiten. En twee hopjes weer naar binnen. Dus je staat hier. Dan heb je hop, hop. Hop, hop. Je gaat niet op, neer, op, neer, op, neer, op, neer. Ook hier probeer je weer zoveel mogelijk op één lijn te zijn. Ja, dus je voeten schuiven opzij. Je gaat niet op en neer. Komt ie aan. Goed zo, hou dezelfde lijn vast. En ondertussen hou je je vorm vast. Dus je blijft in een mooie diagonale lijn. Knieën zijn nog steeds over je tenen heen. Wees streng voor jezelf. En hou hem diep. Maak het niet te makkelijk voor jezelf. Hou hem echt diep. Mooie diepe squat. Goed zo, hou vol. Op je eigen tempo. Hou hem diep. Goed zo. Hou hem diep. Echt je binnen naar achter. Knieën over je tenen heen. Hou vol, diep, 2,
pilates om af te leren. Oh, oké, schud de benen los. Yes, hartstikke goed gedaan. Oké, kom staan. Pak één knie vast. Trek hem omhoog. Voel de balans. Op één been, goed gewerkt. Maak jezelf lang. Breng hem helemaal door naar achter. Knieën naast elkaar. En schud hem los. Hetzelfde aan de andere kant. Maak jezelf lang. Goed zo, goed gewerkt vandaag. Door naar de andere kant. En schud los. Kom aan de achterkant van je matje staan. Roffel, wervel, wervel af naar beneden. Neem je tijd. Blijf even hangen waar je bent. En loop dan stapje naar stapje voor stapje naar voren. Tot je bij een downward-facing dog in de dak bent. Knieën op de grond. Goed, we strekken één voet uit naar voren. Kom er helemaal overheen met je neus richting je knie, voel de stretch van je hamstring. Naar voren met je gewicht. Duw je heupen eroverheen. Zet je voet plat neer op de grond. Zodat je knie boven je enkel is. Duw met je bekken naar voren. Hetzelfde met je andere voet. Zet hem naar voren. Kom er helemaal overheen met je neus richting je knie. Zo, blijf hangen. En dan breng je al je gewicht naar voren. Duw je bekken naar voren. Zitten op je billen. Voetzolen tegen elkaar aan. Maak jezelf een lange stretch weer helemaal opzij. Houd beide zitpotten in de grond. Duw echt terug met je zitpotten. Okay, breng hem helemaal naar voren. Blijf er even hangen. Je kan je enkels vastpakken als je wil. Vooruit zet je andere voet over je knie heen. Dus niet ernaast, maar eroverheen. Pak hem vast met je tegenovergestelde arm en draai helemaal opzij. Voel de twist in je rug en voel de stretch in je beeld van je overgekruiste been. Als het laatste mogelijk is, kan je ook je arm erachter haken voor nog een beetje extra. Probeer je schouders naar beneden te houden. En kijk over je ene schouder helemaal naar achter. Adem goed door, hou je rug lang. Maak je rug niet rond, hou je rug lang. Je draait het om je ruggengraat heen. En de andere kant.
Schud los. Goed. Jullie hebben hartstikke hard gewerkt. Goed gedaan. Ja, ik zou zeggen fijne avond. Blijf gezond. Trek lekker een flesje wijn open als je er zin in hebt. En ik hoop jullie volgende week weer te zien. Gezond en wel. Nou, te zien. Ik hoop weer een filmpje op te kunnen nemen dat jullie mij kunnen zien. Ik kan jullie natuurlijk niet zien. Blijf gezond. Heb ik al gezegd. En tot de volgende keer. Doeg!